Vandaag in 11 Sport de derby, Ruiver tegen Belveldia. En gaat heel bijzonders, rugby, de kampioenswedstrijd van de Bokkeriers uit Rummen. We beginnen in Ruiver, over beelden zijn van de wedstrijd Ruiver tegen Belveldia. Twee ploegen die de punten hel nodig hebben, want ze staan onderin in die 4e klasse E. En ze willen natuurlijk allebei absoluut niet terug naar die 5e klasse. En dan tegen het buurdorp wil ze sowieso winnen. Dus vooraf gezien waren de belangen in ieder geval duidelijk. Ruiver kwam in de eerste helft terug van een achterstand. Belveld kwam met 0-1 voor. Maar nog voor rust kost Ruiver orde op zaken stellen. En met een 2-1 ruststand gaan we kijken naar beelden uit de tweede helft. Ruiver in de oranje shirt, zie je in de aanval met een hele mooie steekbal. Alleen boetespel gegeven, dus de aanval ging niet door. En de corner voor Ruiver zien we dan niet veel later. En de voorzet is hoog, komt voor de goal. En dan wordt er een overtreding geconstateerd. En zo was ook die kans verkeken. Lange bal van keeper Bart Hilkes wordt opgevangen door de defensie van Ruiver. En die gaan gelijk weer terug in de aanval. En dit is toch wel het beeld een beetje van de hele wedstrijd. De keeper Bart Hilkes zit dan mis. Maar hij kreeg ondersteuning van zijn verdediger Bert Smeets. Voordat Jorn Huis gevaarlijk was weer. En zo is het beeld in de hele wedstrijd. Vooral Ruiver op zoek naar de doelpunten. 2-1 de voorsprong en hier moet de 3-1 komen. Oh, wordt de bal verkeerd ingeschat. Dat hij de 3-1 moeten zijn. Maar een doelpunt bleef uit en dus kan het nog alle kanten op in die tweede helft. Belveld kruipt dan langzaam uit de schulp. Het combinaties zoeken en de aanval zoeken. En dan het zoeken naar de rechtsboete van Belveld, Kevin Lopez. Lopez met de actie en de overtreding en is dat een penalty? Jawel, het is een penalty. En dan kreeg Belveld dus de kans op de gelijkmaker en om terug te komen in de wedstrijd. Wat gebeurde er precies? De actie is van de 19-jarige rechtsboete Kevin Lopez. Ja, en dan is verdediger Tom Hendricks te laat bij de bal. Hij maakt de overtreding. En dan kan alleen Roy Hendricks de gelijkmaker voorkomen. Achter de bal Davy van de Beuken. En hij scoort. En dan is Roy Hendricks scoort natuurlijk. Even trapt toch bijna de bal hel tegen een verdediger aan. Maar hij ziet voor de tweede keer de bal in het net verdwijnen deze wedstrijd. En de score komt dus op 2-2. En dan is dus nog niks beslist in deze wedstrijd. En een gelijk spel, daar zitten beide ploegen niet op te wachten. En dus scheidt Younes Sarriou nog maar zijn avontuur. Het shot wordt geblokt en in tweede instantie, ik doe niet van de Weide niet, gooit het voor tegen de bal. En een vrije trap voor Belveld op een gevaarlijke positie. Bal hoog ingepompt en daar staat de verdediger Bert Smeets is met naar voren gekomen. Hij kreeg de kopbal tegen de bal, maar kan de bal geen richting meer metgeven. En zo zien we aan beide kanten nog Kenskes. Ruiver er weer een keer uit, over de zijkant. De voorzet komt achterin terecht. Daar staat dan nog Jaime Squerdo. Shot geblokt en in tweede instantie komt de bal in de hand van Bart Hilkes. En een vrije trap voor Ruiver. Younes Sarriou heeft de bal ingebracht. En er ontstaat een ongelukkige botsing tussen de verdediger van Belveldia. En ja, de aanvaller van Ruiver kost daar niet veel aan doen. Kijk maar een keer wat er gebeurde in de herhaling. En dan gaat Bram Peulen onderhoed. En Bram Peulen kan niet verder spelen. Hij moet weer vervangen. Nog maar een keer Belveld in die slotfase van de wedstrijd. Komt er nog een winnende treffer. Weer de combinatie. En een corner. Weer alle hands aan dek voor de Ruiver. Komt de bal voor. En gaat het erin. Hij gaat erin. 2-3 in de slotfase van de wedstrijd. En dan is het uitgerekend. De verdediger Bert Smeets, die net al een paar keer een kans kreeg op de bal binnen te kuppen. Nu duikt er het goed. Maakt een snoekduik en terwijl er velden begroeid wordt er de bal net genoeg berichting met te geven voor de winnende treffer. Want dat zal dit wel zijn. 2-3 voor Belveldia.
En waar Belveld juist in de slotminuten meestal de goal tegen kreeg, lieken ze nu aan het langste eind te gaan trekken. Er is nog even te spelen, maar Ruiver kan geen voets meer maken voor aan het eindsignaal. Belveld pakt die belangrijke 3 punten in de derby tegen Ruiver. Dankzij de late treffer van Bert Smeets. Je hebt volgens mij een heel seizoen in de laatste minuut net de goal tegengekregen. Nu is het een keer andersom. Ja, nu is het andersom. Ja. Dat voelt goed. En ja, de 3 punten waren hard nodig. We hebben toch de strijd een beetje spannend te maken onderin. Hoe schreven ze het doelpunt? Wat gebeurde er? Ja, Davy kwam bij mij, spits van ons. En ja, hij blokte de man goed aan. Ik zocht de bal lier komen. Ik denk, ja, ik maak mijn snoekduik en ik heb hem linksonder in de hoek erin. Dus, volgens mij volledig onhaatbaar voor de keeper. Ja, zeker, dat wel. Ja. Ja, dan gaan ze daar aan 3 punten, heel nodig. Je kunt nu weer misschien aan aansluiting beginnen te denken. Hè? Ja, dat zeker, ja. Vooral nu de komende 2 wedstrijden hebben Koningslus en Kessel. Ja, dan moet ze ook gewoon 6 punten houden en kijken we dan wel verder. Er zit er nog alles in dit seizoen? Zeker, dat zeker, ja. De eerste stap is gezet? Ja, dat zeker, ja. Gelukkig. Dank. Van het voetballen is het maar een kleine stap naar rugby. Van oorsprong Engelse sport natuurlijk, maar ook in Oslo populair gemaakt. Ooit begonnen de studententeams in Nederland met natuurlijk vooral veel buitenlandse studenten rugby te spelen. En dat heeft ertoe geleid dat er nu toch al 4 divisies zijn in Nederland waarin rugby wordt gespeeld. Zo ook in Remun. En rugby is qua cultuur niet te vergelijken met voetballen. Dus eigenlijk zullen we dat ook maar niet gaan doen als we gaan kijken naar een samenvatting van deze wedstrijd. De gasten die komen uit Nijmegen. Obelix, dat is dan zo'n studententeam ooit opgericht dus door de buitenlandse studenten in Nijmegen. Die wilden toch tijdens hun verblijf in Nederland geen rugby spelen. En daar is deze club toch nog een overblijfsel van. Remun, dat zijn de Bokkeriers en die spelen in de blauw-witte shirts. En die gaan meteen vanaf de aftrap in de aanval. De bal mag niet vooruit gespeeld worden. Alleen maar achteruit passen is toegestaan. En dan moeten ze proberen om de bal over de achterlijn te krijgen. En gaat dat lukken? Rondspelen van de bal en dan is er afgefloten. En dus een scrum. En dan moet de bal ergens achter de roet komen. Dat komt er ook. En dan komt er in de hein van Roel van de Donk. En dus tikt de bal op de grond. En dat is dus de eerste 5 punten voor de Bokkeriers uit Remun. Eén keer de bal achter de lijn plaatsen en op gelijk 5 punten. Zo gaat dat bij rugby. En dan mogen ze nog een keer proberen om 2 punten te scoren. Door de bal tussen de palen te zitten. En dat uit Roel van de Donk. En dus staat de Bokkeriers al heel na een paar minuten spelen op een 7-0 voorsprong. Het liefste is een van natuurlijk lange rushes. En hier is Torzonne in de maak. En Rico Bar heeft de bal gekregen en zit er dan maar lopen. Hij komt dan heel wijd, maar uiteindelijk wordt er toch nog getackeld. En vanuit die meute raakt Remun dan de bal kwijt. En dan kan Obelix overnemen, maar Remun staat vooral heel goed te verdedigen. We willen niemand tot de rij laten in deze wedstrijd. En zo wordt de bal opnieuw veroverd. Roel van de Donk heeft de bal dan boete getrapt. Bal opnieuw ingebracht. En een kleine overtreding gezien door de referee. In de scrum. Nou is Remun sterk in. Ze duwen de tegenstander weg en dan komt de bal vanzelf aan de achterkant tevoorschijn zien. En zo vlak bij de try-line is dat natuurlijk gunstig. De bal wordt even laten vallen, maar dan toch heel goed doorzetten. En dan wordt er gescoord. Jawel, er wordt gescoord. De try van de Bokkeriers brengt de score op 12-0. De conversiekick voor 2 extra bonuspunten wordt tussen de palen geschopt. Opnieuw door de vaste kikker Roel van de Donk. En de Bokkeriers in hun kampioenswedstrijd op 14-0 voor. Vanuit de scrum is
Remun weer het sterkste. Dit is een slordigheidje achterin. Dan kan de bal toch opgepakt weer door Jeffrey Moors. En Moors zit het maar weer eens op een lopen. Daar gaat er weer. Jeffrey Moors, ene man nog voorbij. En dan de tackle, dat is goed. Want dan kan de bal wel overgespeeld worden. Maar Harley Taylor kreeg de bal dan niet onder controle. Doet de bal uit de heen vallen en dan is de bal eigenlijk naar voor toe uit de heen gevallen. En dan wordt het spel weer stilgelegd. Dit keer Obelix aan de sterke kant, maar de bal rolt naar achteren toe. En dus toch weer Remun in balbezit. Oh, mooie actie dit. Dan gaat Danny Gill maar eens op avontuur. Heeft de bal overgespeeld naar Jeffrey Moors en die wordt afgefloten. De bal werd vooruit gespeeld. En dat mocht niet bij rugby. Altijd mooi om te zien, de lift. 2 spelers hoog in de lucht getild door de medespelers. En uiteindelijk het balbezit is voor Obelix uit Nijmegen. In de meute de bal. Je kunt de bal dan aangestroed. Uiteindelijk het balbezit van Nijmegen. Maar dit is slordig en de bal overgenomen. En dan komt de try aan, hij komt eraan. Jawel. Het is opnieuw Jeffrey Moors die de bal achter de lijn weet neer te leggen. Hij scoort opnieuw 5 punten voor de Bokkeriers. Dat hij toch wel te sterk is, dat was ook wel te verwachten gezien de stand de paranglijst van de Bokkeriers. Die staan bovenaan. Weer een kampioen vandaag. En ook de conversiekick gaat tussen de polen door. En opnieuw dus de maximale score. Remun blief terreinwinst boken. Voorzien het hier wordt de bal bijna over de lijn gedrukt. Tegenstander wordt stevig aangepakt en dan is de bal vlak in de buurt van de try-lijn. Maar dan wordt er nog even een speler zich vrij weten te maken. Komt er daar. Waar is de bal gebleven? Ja, dat is moeilijk te volgen. Maar uiteindelijk is de bal in bezit van Nijmegen. Achter de try-lijn. En Kinnemens de bal dan op een grond drukken. Wordt er gegeven? Nee, een overtreding gezien. En dus weer terug in de scrum. Vlak bij de achterlijn. En dat biedt natuurlijk weer kansen. Weer is Remun de sterkste in de scrum. Komt de bal er achteruit en dan staan het spelers klaar om de bal over de lijn te drukken. Wem gaat het doen? Is het een punt? Hij wordt gegeven. En een try. Opnieuw Jeffrey Moors. En weer 5 punten dus voor de Bokkeriers. En zo is het een eenzijdige wedstrijd. Maar zo is er voor het publiek in ieder geval veel te beleven. Conversiekick, geen problemen voor de vaste man, Roel van de Donk. En weer 7 punten dus. Brengt de stand op 28-0. Bal is weer ergens in het spel. Ziet je hem? Daar zit Mattie Sprong bij. Daar zit op kracht heel wie te komen. Bal ligt stil achter de groep en kan weer gepaasd worden. Vrije spelers zoeken. En dat kan doorlopen. Wie komt er? Metgeven, proberen en de try. Dit keer was het Twan Kuipers die de bal achter de lijn wist te drukken. Conversiekick dit keer vanaf een get lastigere positie. Maar opnieuw tussen de polen door. En weer 7 punten voor de Bokkeriers. En zo zorgen we dus een eenzijdige eerste helft. 34-0. We gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. En dat is over vooral hetzelfde beeld. Remun in de aanval. Veel terreinwinst boken. En veel gebeurt ook op kracht. Ploeg is in die zin sterker dan de tegenstander, maar ook letterlijk sterker. En dit is weer keurig goed gespeeld. Aantikken en een try voor Remun. Ook in die tweede helft. Weer 4 punten. En de conversiekick een beetje vanaf de zijkant, maar keurig genomen door de peulheer Roel van de Donk. Weer 2 punten erbij. En zo is het een leuke kampioenswedstrijd, vooral voor het toespubliek, dat vooral Remun de punten zou maken. En Obelix komt er eigenlijk niet aan te pas. Daar gaat er weer.
Sprintje van Jeffrey Moors. Kunt er helemaal doorrijden. Hij paast de Meuver. Oh, en dan wordt de bal losgelaten, maar niet naar voren toe. Dus het spel gaat weer. Overname. Bij hem heeft de bal. Daar komt er. De try. Hoppakee, binnen. Weer 5 punten. En Obelix lukt het niet om die aanvallers van Romein te stoppen. Dan een hele lastige bal. Vanaf de zijkant, omdat de bal aan de zijkant neergelegd is in de... En deze bal die gaat er niet tussen de palen toe. Het eerste foutje eigenlijk van Roel van de Donk. Maar dat was ook een lastige hoek. En met zo'n voorsprong kunnen ze het natuurlijk permitteren. Om een keer de conversiekick niet te maken. Want Romein is sterker. Daar komen ze weer. Op pure kracht komen ze al een heel eind. En het lukt Obelix niet echt om het blok te zetten. Ze hebben wel de blessure bij een speler van Obelix. En die kan niet verder spelen. Die moet vervangen worden, maar wisselspelers hebben ze dan niet. En dan gebeurt het heel opmerkelijk. En de speler van de Romeinse club die het shirtje van de tegenstander aanduidt. Bij voetballen ondenkbaar natuurlijk, maar bij rugby kent dat gewoon. Alleen bij studentenvereniging Obelix uit Nijmegen hebben ze blijkbaar het kleinere muitjes dan de spelers van Romein. In die zin is de tegenstander echt een muitje te klein. En nou een beetje gaat shirtjes wisselen, wat ze dus normaal pas juist na de wedstrijd. Gebeurt dat hier altijd tijdens de wedstrijd en uiteindelijk kan de wedstrijd doorgaan. Romein heeft een speler afgestaan aan Nijmegen. En wordt gewoon doorgespeeld. Zo gaat dat bij het rugby. Het kan allemaal. En door try jongen tussendoor van Matty Spronk. Een van de krachtpatsers van het team van Romein. Normaal gesproken niet de snelste man van het veld. En hij weet zelfs de try te maken. De conversiekick, daar gaat er dan niet in. En Roel van de Donk, hij weet, ja, vandaag hoeven ze ook niet allemaal tussen de pijl. Want de voorsprong is inmiddels zo groot. Dat van een echte tegenstand is geen sprake meer. Daar gaan we weer. De bal alleen naar achter passen. Hè. Denk eraan. Ik mogen ze hem dus niet vooruit spelen, de bal. En de loopactie is van Enrico Bar. En hij gunt dan de try aan een medespeler. Conversiekick netjes vanaf de voorkant van de pijl is het geen problemen voor Roel van de Donk. En zo zijn we een echte leuke rugbywedstrijd, maar van een spannende wedstrijd is het eigenlijk vanaf de start niet geweest. Romein scoort de punten en gaat af op een monsterzege. Bal kwijt. Goed verdedigen daar, of eigenlijk goed aanvallen. Komt er weer een try, daar komt er weer. Hoppakee, scoren. En bij Romein zijn we de lachende gezichten. Ja, zo moet het, hè. Lekker rugby spelen op de zondagmiddag. En dan nog even kampioen worden door met hele grote cijfers van Obelix te gaan winnen. En Roel van de Donk, ja, het maakt niet zoveel. Hè. Die conversiekicks zijn maar 2 punten waard, zullen we maar zeggen. Die hoeven er niet allemaal in vandaag. Om ervoor te zorgen dat er toch een hele grote score gaat worden. Voor de 4, 3, 6. Kom op. Daar komt er. Hebbes. Oh, een overtreding gezien in dit geval. Maakt allemaal niet zoveel uit. Win de meute de bal. Komt er weer hoor. Huppatee, leg hem maar neer. De try. Romein stevend af op een kampioenschap in Stiel. En deze bal is er wel in. Conversiekick, nog een keer 2 punten. En zo kreeg Romein een cadeautje van de gasten uit Nijmegen. Ene try naar de andere. De man met de helm, ook een try, jawel.
En zo is het een kampioensfeestje voor de Bokkeriers in Remun. Conversiekick gaat er niet in. Maakt niet goed. De winst is toch al binnen. In Duitsland heb je dat helemaal niet. Ja, het is een gatenkees bij Obelix. Huppatee, zo moet het. En een echte try. En het is goed dat de scheidsrechter de score bijhoudt, want Veers in de tellen middels kwijt. 5 punten per try en af en toe dus een conversiekick van Roel van der Donk die dan nog zit. Oh, wat een fout weer daar. Ja, nu gaat het wel heel hel. De score loopt op tot aan de 90. En dat is zelfs voor een vierde klasse rugbywedstrijd gewoon ontzettend hoog. Remun is sterker, Obelix komt er niet meer aan te pas. Hoppakee, daar gaan we weer hoor. Doorlopen tot onder de peul en dan scoren. En zo is de score opgelopen tot aan de 90-0. En kreeg de Bokkeriers het kampioensfeestje wat ze verdienen. Het hele seizoen goed gepresteerd. En ze zijn de terechte kampioen. Ze promoveren dus naar de derde klasse. En volgend seizoen zullen ze het niet zo makkelijk krijgen als deze zondagmiddag op Sportpark Kitsgesberg in Remun. De tegenstander was letterlijk een maatje te klein vandaag. Hè? Ja, zeker. Dat wel. Jongens, jullie mogen geweldig trots zijn op jullie zelf. En jullie hebben er hard voor gewerkt. En ik ben echt heel blij. Lekker op, misschien wel de grootste overwinning dit seizoen, of dat toch niet? Nee, net niet volgens mij. Volgens mij net niet. Volgens mij was het 90-0, maar het is al een keer 93-0 geworden. Dus. Een stukje concentratie misschien op het laatst. Ja, dat is een beetje voor de lol op het laatst. Maar we zijn wel toe aan de volgende klasse. Dus, Denk ik ook wel. Hè? En jullie hebben daar wel een mooie show van gemaakt vandaag. Ja, heerlijk voor het publiek. Lekker weer. Als je dadelijk een potje bier erbij, dan komt het helemaal goed. Mooie dag. Ja. En promotie voor het rugby zo, hè? Ja, zeker. Zeker. Ik hoop dat er meer mensen komen kijken op dinsdag en donderdagavond om 8 uur. Iedereen is welkom om een keer mee te komen trainen. In september beginnen we weer en we hebben nog zeker wat mensen nodig voor het volgende seizoen. Mooiste sport van de wereld, dus ik zou zeggen, kom het een keer proberen. Zeker. Oh, ik wil het even de bal gaan. Nee. En dan hoor je niet op de foto. Die komt erop.